President Chandrika Prasad Santokhi heeft vandaag met de secretaris-generaal van de CARICOM, Carla Barnett, een gezamenlijke persconferentie gehouden. Hierbij is onder andere aangegeven hoe de 43ste CARICOM-vergadering qua onderwerpen eruit zal zien. Het staatshoofd gaf aan dat Suriname zich al geruime tijd heeft voorbereid op deze CARICOM-staatshoofdenvergadering. Santokhi bekleedt vanaf gisteren het voorzitterschap van de CARICOM. En vandaag zijn we zover om u te informeren waar we staan met betrekking tot onze conferentie, de agenda, de onderwerpen, de attendance, de participanten, maar ook namelijk over de gehele organisatie. En we nemen die verantwoordelijkheid als voorzitter en zeker mijn persoon, als president van het land, als voorzitter van CARICOM. Vind ik een hele eer om deze vergadering te leiden van staatshoofden. Een eer omdat je als land ook leiding mag geven aan regionaal beleid samen met de overige leiders. Een eer omdat er issues zijn op dit moment die spelen in de wereld, in de regio, die om aandacht vragen. En dat vraagt ook om regionale standpunten. Dat vraagt ook om regionaal commitment. Dat vraagt ook om regionaal leiderschap. De secretaris-generaal gaf aan dat de agendapunten die besproken zullen worden een duidelijk beeld geven dat de vergadering goed is voorbereid. Elke CARICOM-lidstaat zal zijn of haar standpunten naar voren kunnen brengen. President Santokhi has indicated the issues that are on the agenda, and so I won't go through them in any detail. I know you may have questions on them. We are prepared to meet important international guests who will be here. As you mentioned, the Secretary General of the United Nations will be here. The Secretary General as well of the Organization of African, Caribbean and Pacific States will be here as well. So we are looking forward to excellent discussions, not only of the issues that we talk about in our meetings, such as single market, the new issue of industrial policy, that's really very important that President Santokhi will be leading on as the lead head responsibility for that, food security and all of that, but also we will be dealing with issues in relation to CARICOM and the rest of the world in our conversations with our special guests in particular. Op dit moment is er een bilaterale meeting voor de officiële start van de CARICOM staatshoofdenmeeting morgen. Vanaf vandaag tot en met dinsdag worden de vergaderingen van de CARICOM gehouden. De opening van de staatshoofdenvergadering wordt gehouden in Assyria High Rise en de overige vergaderingen worden gehouden in de ballroom van Hotel Torarica.